Goejoen, het is maandag 23 februari. Dit is Bient. En jong zit je hier aan tafel. Janine Otten. Zij brengt de geur van oud haas weer waarom naar de oude zeunen. Isbrand Galema, hij luidt uit weer om te vriezen nou in een chin, het ijsziekje binnen. En sjoch goed het hemelje van bussen lierde kind daar een wier theaterstik. Het kan natuurlijk ook zo zijn dat wij onderweg met de bus een klapband krijgen. Kaboom! Ja, Volkert Wesseling, dat maakt dus een theaterstik in een bus, onder de riem. Ja. Zo komt er natuurlijk net een kop naar die een vaststelling daar. Hè? Nee, zo leek het totaal. Maar wij hebben gelukkig 2 busstewardessen. En die zijn zodanig getraind dat ze er verzorgen dat het helemaal goed komt met de mensen die dan aanst in de bus zitten. Dus geen zwaar en elke een komt heel uit die bus. Zo is het. Oké. Ja. Nou, haast meer over die spectaculaire theaterstik. Ja, want ik denk dat elke een het al het. Geuren. Je roeken wat en in één keer denk je dadelijk weer waarom om die ene keer in de stad of nou, wat voor herinnering dan ook. Nou, maar dit gegeven hebben ze in Haas een tentoonstelling inrommen in het Hannemehoes. Een reis door de geuren van de genale puffboot, visrikkerijen of de huisketontjes. Net echt lekker. Janine Otten, welkom. Jij hebt een paar van die potjes mooi aan. Ja. Maar voordat we beginnen te roeken wil ik eerst even van jou weten. Wat is nou de geur van het Joedijstige haas? Wat wordt namelijk bij jou iets boven? Ja, dat is de heerlijke zilte zeelucht zelfs. Ja, als je daar in Haas komt, dan roept het van de zee. Dus dat is heerlijk. Ja, nou dat want je hebben echt zo'n naar de jaren 30 of 60. Ja. Hè? Van wat gebeurde er in Haas? Ja. Hoe roekte dat? Ja. Nou, ze zitten hier in de pot. Zullen we er even een peer van roeken? Dat lijkt me wel leuk. Hè? We zinnen, jongens? Ja, kom maar op. Zeewier. Nou, zullen we dit is een veilige, hè? Want zo roept het nog heel tieten, hè? Plop. Ja. Zal ik eerst maar eens even roeken? Dit is inderdaad... Begint al een beetje te stonken. Zo. Ja. Dat is wel echt zeewier. Echt zeewier. Oké, hoor. Ja, dat is een toerman, hè? Dat kist het wel iets brand. Ja, dit ken ik dan wel om, denk ik. Ja. Maar is dit het haas? Wist dat wel eens komst? Ja, ik denk het wel. Het is toch heerlijk, no? Vaak het meeste sinds ik roek de zee. Ik bedoel, ik roek vooral de zeewier. Dus, Verrot zeewier. Ja, dat klopt inderdaad. Dat is een beetje die skraallucht. Nou, je hebt nog meer, mijn naam. Ja. Wat is dit? Ja, dat is echt... Ik zal hem even zo ophouden, want dan kunnen mensen even zien. Er zit een baltje met touw in. Ja, heel specifieke geur van haas. Dat is de getaande netten. Dus die netten en de touwen en de zeilen die moesten taand worden. En dat werd het verduurzaamd. Hè? Dus het zeewetter dat zorgt dat die netten verrotten. Dus dan moet het taand worden. Dat is nou net meer, want nu is alles van nylon. Ja. En dat wie maar cashew. En dat wie in grote ketels weer het sieden en dan de netten en de zeilen erin staan. En dat hier echt een hele specifieke geur. Ja. Ik ben wel benieuwd. Ja. Maar dit koest dus 34. Ja, dat wie als in je de in Haas haven. roest. Ja, in de haven wie in de grote ketels, grote chettels. En daar wordt dat verkeerd. dan... Nee, dat is wel een bekende lucht, denk ik. Ja, ik zag hier nog in van houthandel. Mijnes, ja, dat wie echt een hele grote houthandel. Ja, dit roekt gewoon eigenlijk ja, een snippers, lekker hè? Nou, hars. was dat een roeken? Maar er zit echt een hele vieze in bij, hè? Ja, dat is Dan mag je door die maar even bij Isbrand. Want die vindt het wel lekker. Wat is dit? Nou, dit is de puff. De puff garnalenboot. Die garnalen die worden dan droogd en die worden dan als soort kunstmest beroerd. En dat wie allerverschrikkelijkst. Okay. Dat wie, ja, nou, Isbrand, roep maar even. Ja, ik ga jetten als het iets gevaarlijk is, dan is dat zo'n beetje roeken. Ja, dat is behoorlijk. Kom eens, Dijk, wat ik roepen. Nee, hij is wat het warm, maar inderdaad, roept wel dat het van garnalen is. Ja. Wat zit je in eigenlijk? Nou, Wat het is ben je? aan zijn terrassie en dat is echt van garnalen. Dus dat wordt broekt in de Indonesische keuken. Het roept ook wel een beetje naar kroephoek. Een beetje naar kroephoekachtig. mag je dan houden. Nee, Maar dit als is je heel zo'n goed. heel blok houdt, Ipe, dan is het correct als die garnalenpusboot. En daar stonkt het extra de hele dag in. Want dat ben droegen, die waren droegen, die kanaal. Ja, en dan wordt dat broekt als soort kunstmest of zo. Hè? Oh, ja. Maar dat weer schrikkelijk. Kon je de was net buiten. Nee, nou ben ik een Frenchiter, dus die geuren heb ik net. Maar ik denk ik meer agrarisch stinken. Maar Jim ben waarom gong naar de 80-plussers en hebben dit roekelitten. Ja. Zullen we zien nou hoe ze reageren? Wat ze het weer roepen? Ja.
En dan kwam een schip met hout. En dat waren van die balken, hè? En die gingen naar het balkland. Ja, natuurlijk. Daarom weer de balkland. Oké. En dan gingen ze in het water. Ja. En dan werden ze dan verwaterd, hè. En dan hadden ze dan weet ik veel hoe lang. En nou ja, wij als kinderen zijn, dan zullen we zeggen, wel, het was over heel over die balken, hè. Ja. Hokje trappen. Ja, juist, balken trappen. Inderdaad. En ik lees wel eens één in, maar ja. Die klommen wel uit. Gelukkig, gelukkig. Ja, op Zuidland we waren alle huisjes wit. Ongebluste kalk. Als vroeger die witte huisjes allemaal op het Zuidland en dan had een halve meter van de straat af, Het was donker. wat donker zwart. Ja. En dan, hoe noemen ze dat ook alweer? En het was tegen het ongedierte. Ja, dat stond ook zo, die rommel. Mooi verhaal, hè? Ja, Wat voor dat, verhalen kreeg je nog meer? oh, dat wie s'avondskaarten, echt lekkere dingen. Chippen, Big Leaks en dan hier de vrouw die hier hoe de grote schoonmaak, hoe schrikkelijk dat wie. Of oude klonje, en dan is ze van een oude klonje of zo wat, hè. Hoe dat roekt in de kerken of pepermuntje. Ja, maar dat herkennen we toch al hier al een beetje. Ja, dus daar binnen eens de geuren die Els niet wel herkend is. Ja, dus dat Ja, is want dit heb mooi. ik hier verwachten dat het eigenlijk een bepaalde extract wezen zou, maar joh, gewoon toch, nee, we doen er wat schelpen erin Ja. en dan roekst die geur. Ja. Maar, dus zo simpel kind eigenlijk Ja, dus ik ja, wezen. ja, Maar toch dit is- gebeurt er een heel ja. soort bij die Ja. mensen dus. Ja, en dat is heel aardig, want je kent het eigenlijk maar foto's dwaan, maar dit is zo specifiek. En dan gebeurt wat in de hersenen, en dat nemen ze echt van een heel duur woord reminiscentie. Maar dat is eigenlijk de geurherinnering, hè, dus via de zintuigen, en dan komt er opeens wat naar boven. En nou, dat hebben we dus ook, maar die oude mensen, die wie een vrouw van 103 jaar oud, en die wie geboren in Frencher. En die begon toen te vertellen hoe haar beppen. Nou, en dat wie zeg maar in de 19e eeuw. Ja. Dus dat was wie Ja, bijzonder. speciaal, ja. Nou, mooi. Nou, hoe lang is de Ja, uitstalling? nou, we hebben nou 1 week met Paak en Beppe en de Bandsband. Dus dan hebben we die workshops. Maar we willen de uitstalling willen we Sjenlitten onder mij 15 maart. Oké, nou fantastisch. Nou, alle hazes, maar ik Ja, Fransen van tussen de elke nieuwe king Elsen komen die om dat volkomt. te roepen. Ja. Er zit voor elk Ja. wat in. Ja. Ja, we zullen het hebben hoe wat je roeken als je bijvoorbeeld alle dagen in de grijden binnen. Maar we zullen ook eventjes, ik zal even een onkondiging wel, want dat moet je zeker niet missen. Want wij zorgen deze week bij het Dreamteam van de Grijden. 14 Nierlien volgende wij de F-pupillen van Jester Littens. En Azen zorg jou hoe dat maar zo ouderen is. En als we het hebben over verhoor in de tien, want dat blijkt dan wel, nou 56% van de Friesen vindt dat we de traditie van het ijsziekjen wel afschaffen kennen. Dat is de uitkomst van een enquête van Omroep Friesland en Eén Vandaag. En Isbrand Galema, ja, dat is een betoefde ijszieke, maar ik vastzitter van de Vogelwacht in Warkum. Ja, dat klopt, ja. Bist dat van u hoe die uitkomsten? Ja, vernuiveren net. Het zou net zeggen dat het me net zeer doet. Want ja, 56% iets zegt van eigenlijk, ja, een traditie, die wordt je eens ontzien, laat dat maar gebeuren. Ja, dat is best wel een pijnlijke constatering. Dat we net zuiniger zijn op onze tradities. Dat je mening hebt hoe het ijszieken en hoe het meenemen van het aan, dat kan. Maar ik denk dat het ook gewoon komt. Een soort mensen die weten net wat het ijszieken echt inhoudt. Die denken dat is het velding in, een aai op heli en van een huis. Maar voor de meeste ijsziekers is het toch een stukje veeltervaring. En had je nou dat aai meenemen als net van heel soort mensen, ja, maakt het dat dan net iets meer het verschil. Het is Nou, gewoon dat is zoals dan heel soort mensen, maar dat is volgens mij net zo. Dat binnen net zo volle. Die echte volle fanatieken, die willen toch aan maar nemen. Die willen misschien nog een aai meenemen. Maar ik merk dat er steeds meer ijsziekers die vinden dat stukje bescherming zo belangrijk worden. En dat stukje vrije veld eerst, dat ze toch al even Sjen kennen. Dat is gewoon het wichtigste. En ik denk, ja, wat ik belangrijk is. De maaitijd die begint in Friesland net op een bepaalde datum. Die begint dat het eerste liepij onbeen is. Of voend is. Als het dan al of net meenemen wordt, dat maakt het niks uit. Maar dan begint voor ons de maaitijd. Dan hebben we al het idee van, ja, het komt er weer aan. En dat vinden we mooi machinaal. En dat is een stukje traditie. Weet je dan ik zeggen van, laat dat maar gebeuren. Nou, dat vind ik persoonlijk zonde. Ja, maar ik jij wil twee dingen. Want dat zou je als relatief jonge ijszieken van, nou, ik wil me eigenlijk wel eens litten. Nevens mij, dat proef ik eruit. Maar aan de andere kant, de ben mensen die zeggen, die traditie, nou, houdt er maar helemaal mee op. Maar hoe kun je dat mooi combineren dan? Ja, als je misschien
ik heb misschien nog krek het stukje mooi kregen van het echte ijsziekje. Dat oeral nog liepen wien, dat oeral nog vrij veel wien. Maar ja, dat wet van een streven, dat bestaat dan niet meer. Want die liepen die binden net gewoon. Dus wat verbinden is, misschien is er wel iets verbinden wat dan net meer bestaat. Maar ja, Dat is wel een uitspraak. ja, misschien streven we wel naar dat ijsziekje. We hebben al hier dat romantische beeld van dagen in het veld omzwerven. Maar ja, dat bestaat niet meer, want die liepen binden net. En ja, wat voor beeld jou je naar de boete vraagt als je zegt, ik wil graag ijsziekje. Meesten die er dan net in zitten, die er geen doel voor hebben, die denken al gauw van, oh, dat is nou mijn nemen. Ja, dat is net uit te lezen dat dat net schelijk is van een liep. Want we weten al hier dat het ijsziekje zelf heeft geen effect op de liep. Of tenminste, dat is net de oorzaak dat het mingiet met de gruidevogel, met de liep. Want die horen gruidevogels door het lieke min. Maar toch zou het toch van Lippen lezen. Ja, ik viel me er zelf bij, maar zoveel ijszieken zat er binnen en zoveel meningen binnen door het ijszieken. Dus ik ken ik net voor iedereen spreken. Maar ik vind het behoud van de traditie, het onbeen van het eerste ei, vind ik belangrijker dan het meenemen. Ik neem ze zelf net meer mee, maar toch, dat vind ik wel zo'n allemachtigste kick. En het genieten van het veld, daar leef je helemaal van op. En daar ken je echt naar talibje en je sjuggen van alles in het veld en je leest een oer achter de hikken en je rijdt een keer wiet. Dat is gewoon mooi. Dat zo'n soort meest mooi mensen moeten. Zonder een mooi te nemen. Maar dat is juist dus nou dat dus een heel soort Friesen binnen zou ze 50% zeggen. Nou, wat een achterlijke traditie eigenlijk. Hoe kan dat? Dat wij dat, of dat, ja, wij als Friesen, ik zie je net nou in, dat wij dat zo vinden. Ja, ik denk dat is dat ze net weten wat het inhoudt. Meesten staan steeds verder van een natuurrouw. Meesten het werk misschien wel in het kantoor. Die komen uit de stad, die komen nooit in het veld. Je hebt die wie in zijn boerenarbeider of hier in zijn oren beroep. We maken in het veld maar in aanraking kwamen. Of ze leven op het platteland. En dan weer het ijszieken en die vogels dat weer automatisch erbij. Dat jij er bij de maaitijd. En dat is net meer zo. Nee. En daarom dat het meesten misschien dat ze er net in binnen, maar het zaait ze niks. En daarom vindt ze het net slim dat het verbinden wordt. Nou, we weten dat de faunabescherming daar al 40 jaar haast het knokt. En het BVW aan de andere kant het orenloed jaren. Nou, als je weer in het Nijzer en het Algarve zegt, ja, maar misschien wat beter vertellen wat uw verhaal is. Wat vies dat de BVW sterk vallen lid had? Nou ja, ik denk het misschien wel. Misschien dat ze net genoeg uitdroegen hebben wat het ijszieken echt inhoudt. Dat het net is dat dus een soort man of vrouw die liepen die aan onder de kant wijstellen. Dat heeft er niks mee te krijgen. En daarom vind ik dat ik een kwalijke zaak dat het nou opleiden is door een ruchter. Dus een man van het faunabeheer, ja, dat is een boetensteender en die zal dan nu eens vertellen wat we willen net dwaamaaien. Denk ik, dat vind ik jammer. Misschien hier we zelf zo wijs wezen met een trottesissen. Ja, maar je doop is zelf wel. Dat onpassie. Ja, maar doop is het wel zo wies kennelijk. Nou, dat weet ik niet dat ik die wies ziet heb. Maar ja, ik zorg wel een naaie beweging. Dat we kunnen het beter zelf zeggen van, hey, hoe pakken we dat aan dan dat een ruchter dat verlijnt. Want we moeten dus ik net samen slow alle tradities ontzien litten. Nee. Dus dat is wel voor het behoud van de traditie alleen nog leeslitten. Dat zo denk ik. Ik denk dat het meenemen net het belangrijkste van de traditie is. Ja. Dat denk ik zelf net. Nou ja, wij weten, maar dit idee krijgt misschien een publieke opinie ook weer mooi. Dat zou heel mooi wezen, want ijszieken, dat is machtig. En het stukje bescherming wat er om kappelen zit, dat is nog volle mooier. En ik denk dat misschien dan draag ik uit dat je alles doet om zo'n liep en een gruidevogel te beschermen. En dat vind ik die gewichtig, dat we dat als Fries nu dragen. Oké, nou, er is dus nog ergens hoop. Isbrand, bedankt voor in ieder geval die analyse, hoe dit toch dreige punt. Ja, zeker. Dat zullen we wel even trokken in. Nou, wij gaan terug maar de jonkjes van de F3 van de voetbalvereniging Jester Littens. Want zij stieren in 2001 centraal in de serie het Dream Team van de Grijden. En wij wonen weten wat er van dat team worden is en zochten ze 14 hier naar dato nog een keer op. Tot de A's winnen we altijd wel echt een vriendenploeg, ja. We zien het krijgen op voetbal en natuurlijk gewoon heel bijzonder dat wij natuurlijk voor op TV kwamen. Dan heb ik Jorrit hier nog staan. Die heeft helemaal nog net keeper. Nee, dat klopt. Was toch de eerste helft op keeper? Ja?
Waar heb je de schoenen? Bam, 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 bam. Best los zetten, jammer, hè? Hey. Passen. Zijkant, zijkant, bal. Zijkant. Oh, kom op, weg. Ja, nogal. Wat mij echt bijbelen is toch wel die vraag van het Iersum wezen. Maar ik heb gewoon geen idee hier wat dat betekende. Ik denk, ik schoot je maar nee, dan zou ik wel goed zitten. Hé Jorrit, is dit een soort van, hè? Is het wel leuk? Ja hoor. Wat liep me vrij Iersum? Is het exact? Ga je de bel nog even? Tot straks. Wie is keeper? Ja, ik heb in de buurt mooi zien bij het eerste. Helaas ben ik toen nog, denk ik, 80 minuten ben ik uitrekken. Zware knibbelblessure. En ja, toen je het verhaal langs wat toe, toen heb ik er niet uitlijn. Ik zie het op het CIO's en het ging net echt meer. En ik denk, ja, ik moet wat doors. En toen heb ik eindelijk de doorstap, ik maak het naar de Zwarigta. Dus via die blessure aan de knibbel, oproen in de thuiswedstrijd in de Westerijn, die in de buurtwedstrijd van Jester Littens, zou best in de zwaarste lonen gaan. Ja, in principe wel. Het heeft wel mogelijk uit te staan, ja. Bij mezelf de verlegenheid, dat is echt wat bijbleunning. Nou ja, ik zou juichen en toen dacht ik, oh nee, je zit in de camera achter me, ik het maar net wel. Nou ja, dan krijg je zo'n beeld. Ja, prachtig. Mooi zorgen we hoe het vierde gaat en hoe het vierde kamer is, maar de jonkies van het dreamteam van de Grijden. Ja, Volkert, Wesseling, zult even met jou praten, want er is 20 hier. Ja, klopt. Ik heb daar wel eens vaker in het programma gehoord en wist een hele drokke jongen, maar er wist altijd een ondergong met theater. Ja. En nou, ja, Sneun, die helemaal eigen eerste vaststelling in bus. Wat wordt nog meer? Ja, geweldig, ja, toch? Dat is Net? prachtig. Ja, Ja. Het is toch wel een bepaalde droom die uitkomt. Ik heb eigenlijk al 3 jaar het idee van ik wil een voorstelling maken waar mensen komen, maar het moet echt net normaal wezen. Nou, en dat is nou slag. Een beetje zoals best. Ja. Lekker druk. Ja, Lekker gewoon gezellig. enthousiast, spontaan. En dat is Buster Balek, want ze heet die voorstelling. Ja, die is dat echt. Ja. Ja, Dus, Busterbalk. Er zit een verhaal bij, ik zou het krijg al eventjes. Daar is dat met bussen, hè? Ja, ik vind Buster prachtig. Hij had van vogels. Ja, zij had iedereen zijn passie en zijn ding. Maar wat is er mooi dan met bussen? Nou, ik maak de theater in, hè, dat is ding in. En nummer 2 is, ik maak ze bussen skiën. Of rij klaar. En, jongens of zo? Ja, jongens midden in de nacht. Gewoon een ding van Arriva of een Connection? Ja, Q-bus vooral. Okay. Ja, dan op een stalling en dan vol met diesel gooien. En dan hebben we er doorheen rennen. En dan hebben we een mooi netjes maatje van binnen. Dan door de wasstraat en dan weer mooi plakjes zetten. En dan ben je weer klaar voor de... En dat was de dan volgende alle dag. jong als bijbaantje? Nou, alle jong net. Ik heb het niet heel lang fulltime dingen. En nu doe ik het eigenlijk voor de hobby. Een paar keer in de week of wat er in je ziek is, dan val ik in. En dan struin ik weer tussen de bussen nog. Maar is dat een inspiratie geweest voor, wat weet ik al, Buster Balek? Ja. Hoe dan? Ik heb maar heel veel chauffeurs op paard geweest. En je zit er dan echt achter de schermen van het IPB 4. Nou, dat was voor mij heel interessant. En, Waarom dan? Ja, je hebt wat met bussen. En als je dan zorgen hoe die bussen tankt worden en hoe die chauffeurs van de bus al komen, die zijn heel blij en de oren, ja, die hebben wat minder dagen en die heeft dit maar een passagier beleefd en dit en dat. En het leeft
in En dan filters dat alle keer een vragen van hey, wat hem beleefd of zo? Ja, ik maak je altijd een praatje met chauffeurs. Ja. En ik denk dat ze nou ik al wel sure. Dus dan krijg ik wel met de jaren ook ze sure. Ja. Maar dat wie dus de inspiratie van Buster Balk. Ja. En sneun dus de première. En wij mochten even zien bij die, wat is het, laatste oefening? Ja, een van de laatste repetities. Spannend. Ja. Wat wij nu even gaan doen, dat is de veiligheidsprocedure. Dat is ook ongelooflijk belangrijk. Want het kan namelijk zo zijn onderweg dat de bus een koprol gaat maken. Mocht dat gebeuren, dat de bus over de kop slaat, dan moeten wij ons heel stevig vasthouden. Nou, Buster Balk, dat is een theatrale beleving, een theatrale reis. Giet oer Ubo. Dat is uw begeleider onderweg. En die vertelt alles over het openbaar vervoer, hoe het zoeken, maar hoe de maatschappij is een hele wijze man. En die wil mensen wat bijbrengen, terwijl zij dus onderwijs binnen. Dan hebben wij natuurlijk de botsing. Het kan natuurlijk zomaar zijn dat als wij rijden, dat wij in botsing raken met een ander voertuig. Als dat gebeurt, dan lachen wij degene in het andere voertuig volledig uit. Volkert is een hele enthousiaste jongen, vooral als het gaat om bussen en theater. En hij heeft mij gevraagd om mee te doen in deze voorstelling. En ja, zijn enthousiasme, normaal sta ik in het theater en nu moet ik in één keer in een bus. Maar zijn enthousiasme die zet me daar echt toe om lekker mee te gaan. En een nieuwe uitdaging, theater in een bus. Een potje met vet, al op de tafel gezet. Ik heb een potje vet, al op de tafel gezet. Normaal dan speel ik in een band of ben ik mijn duo-pa, maar dit is heel anders. Dan spelen we in een bus en ik speel ongeveer 3 nummers. Ik ben passagier en ik doe gezellig mee. Ik heb een potje. Ja, Volkert, dit ding stier nog stil. Ja. Maar haast het nee, geen om het zoeken maar in, hè? Ja, die bus, ja, dat wordt fantastisch komende sneu. Hoeveel mensen zitten er nou al in? 40? Zoveel pas 3 vaak. Nou, ik heb dat er nog mensen bij wijzen kennen. Dus dat is ja, van de mensen die het nog komen willen misschien heel positief. Nee, het is van dus komende sneu. Elke laatste sneu van de mannen tot 1 oktober ta. En dan stist je daar en dan spreekt ze daar en dan neemt ze mooi op die theatrale reis. Zo is het. Ja. Nou, mooi verhaal. Ik hoop dat de soort mensen in de bus krijgt. Dat hoop ik, hè. Dat zo hartstikke gezellig. Begin van die carrière en dat is het prachtig of net. Een eigen theatervaststelling. Ik ben een tevreden man. Oké, nou dat is mooi. Op het 20e al. Net te veel. Nee, ik ben daar heel vol in. Ja, dat mag toch heel zo. Okay. Jongens, al je bedankt hè, voor de leuke dingen. Lekker roeken. En de bus. Ja, het zit al hier in bind. Ja, dit wie het voor Joen. Morgen is klimaatprofessor Pier Vellinga te gast. Hij onderzoekt de gevolgen van de klimaatverandering op het waardgebied. Dat is al hier morgen en voor nou een hele mooie Joen verder.